Fjouwer tjentjes, mooi rucht bij elkaar. Er zit nog één liedje erachter. Hier in het zuidoosten van de provincie en in Gasteland er zijn behoorlijk wat dassen. Wij schatten het aantal op zo'n 500 in totaal. Maar om een beetje zicht erop te krijgen, monitoren we de burgeren die wij weten. En deze er wel bij, hè? Ja, deze wel. Dit is de meeste eentje met flink wat sporen op de sjem binnen. Ja. Ze zijn heel aardig ontgraven geweest. En hoe diep is zo'n waag nou onder de groen? Meter of 3 fjouwer. Dan zie je een plakje op zo'n 20, 30 meter van de burcht al. En dan ga je lekker zitten. En dan ga je sjen als er een das tevoorschijn komt. Ja, je moet er net erbovenop gaan of de boel versteuren met een hoen of zo. Dan maak je er vooral van genietje. En sjen hoe prachtig dat al hier lijn is. En dan gewoon weer terugrennen.